en dan nou. Op pad met een troubadour. Troubadour! Clipklap Plus, Clipklap Plus, Clipklap Plus, Clipklap. Verleden weekend winnen we met Pieter Wilkens in Grains. Deze weekend zijn we weer bij Pieter Wilkens in dezelfde kroeg in Grains. Tja, Clipklap Plus is een goedkoop programma. Pieter is vaak alleenig op een paard. Hij sluit zijn eigen audiospullen hoor. Pieter, haast ik een soldeerbout mee of net? Nee, als het dan solderen thuis is, dan haal ik ermee op. Ik heb het spul bij een zaak waar daar kom ik altijd en die heeft altijd wel aardige service. Die maak ik midden in de nacht bellen als er wat is. Midden in de nacht bellen als er wat is? Haast dat wel eens die in? 2 keer. Ja. En een van de 2 keer wie het gewoon een kwestie van een knopje wat verkeerd stiert. Ik het nog maar krijg. En ik de microfoon uitzetten. Zo, dit is dat knopje wat ik doe hier, dit. Zo. En dat moet gewoon even indrukken. En ik begrijp er niks van. Alles uitproberen. En nou, ik denk, ik weet het niet meer. Ik bel je maar. En Pieter, zeg eens eerlijk, wat, als je vrij bent, waar juist dan nee? Wat voor televisieprogramma? Nou, ik zie nooit op televisie. Maar Clipklap Plus. Dit wie een spontaan moment in de stuurtijd van Clipklap Plus. Wij hier vorige week beloofd dat we de nieuwe clip van Pieter Wilkens Sjen lieten zoen. De Leep. Maar die clip is nog niet klaar. Hij wordt wel komende waasje presenteren in een andere gasteert in Marsum. En wij zijn erbij. Nee, week is het Sjen.